Sandra gunt me niks, hè? Alleen maar liggen te greken, hè? Ik doe het niet voor mezelf, ik doe het voor de medemens. Dat is wel heel vervelend. Sandra. Ja. Maar ja, ik kan me ook voorstellen. Wat ben je nou? Mag alleen nou omdat de kamer er weer zit? Nou, Vandaag zien we met de rijdende rechter in het mooie Grubbevorst. We zien hier bij twee mensen toe die allebei volledig emotioneel uitgekleed zien. Wat duidt hij? Er roept vrouwen op en bij mij in Oshoes te komen. Ik geef alles en ik krijg er niks voor terug, alleen maar gegreek, hè? En vandaag gaan wij proberen met de rijdende rechter om dit samen met meester Visser op te lossen. Hallo. Hallo. Hallo, Victor. Sandra. Hoe is het met jou? Tja. Sandra, jij hebt ons opgebeld. Jij wilt dat de meester Visser ook gaat ondersteunen in deze zaak. Je hebt klachten over Hogemaan, Ties. Ja. Kunt je eens even uitleggen waarom dat je de rijdende rechter hebt ingeschakeld? Dat wil ik wel doen, Victor. Mijn Ties, iedereen kent hem wel. Daar nou sedert 4-5 maand ontvangt hij dames. En in principe in het begin dacht ik ken wel. Het gaat leuk voor hem, maar later dacht ik kan gar niet zo. En dat hij hier naartoe komt, zwaar, hè? Maar me niks doet. Maar dat ze dan vervolgens ook nog op de kamer allemaal van die rare geluidjes gaan maken, daar heb ik dan weer meer moeite mee. Die geluidjes, die deden eigenlijk ten dassen. Want ik wil wel zeggen, het is minenties. Het is minenties. Victor? Ja, en ja, wat verwacht jij van meester Visser? Een oplossing. Dat we er samen moeten komen. Ja. En in ieder geval het beste. Ja. Ja. En wat is ook geëist? Dat stopt. Dat het afgelopen is en dat Ties weer de minen is. En dat is dan ook geëist? Ja. Ja, ik heb een drukke baan, voorzitterschap, plaaghouders is druk, ik zet me geen voor de maatschappij, ik doe het niet alleen maar voor mezelf, voor de ontspanning, ik doe het ook voor die vrouwen. Ja, Ties, en dit geeft eigenlijk aan, er zit er wel een reden voor destijds dit huis of niet? Ja, het is allemaal niet makkelijk, vroeger was alles koekenij, maar inmiddels, het is echt een doodse bedoeling. Ja. Als ik toeskom, dat is een en al rouwstemming. Het is voor mij ook niet prettig. Dat is wie ik erachter ben gekomen. Er hangen gewoon overal advertenties in het dorp. En daar staat minenties op. Minenties. En wat duidt hij? Er roept vrouwen op en bij mij in Oshoes te komen. Door gezellige dingetjes met elkaar te doen. En wat huur ik de hele dag? Joe Cocker. Nou, lief je het dan, lief je het er maar af. Ja, en die Sandra gunt me niks, hè? Alleen maar liggen te greken, hè? Ik doe het niet voor mezelf, ik doe het voor de medemens, hè? Ik strep me suf voor de mensheid. Ik vind het gewoon heel leuk. En dat zag je zo uitgedrukt. Dat zeg ik tegen. En dat zeg ik nog een keer. Dat is zachtjes uitgedrukt. Vreselijk. En pijnlijk. Ach, er komen er wat twee hier. Amuseer ook, meetjes. Heb fun. Die is 64 euro per half uur. Ja, moet je... Oké. Ja. Alsjeblieft. Ja. Het fatsoen heeft er nog niet, terwijl de televisie hier is om die weg te lopen, die vrouw. Sam, maak er geen dikke bijn, het is allemaal contactloos. De heffen, heb het maar gezellig nog boven, joh. Hè? Nee, doe leuk. Heb gezelligheid met mijn man. Het is geen leuk, joh. Nou, dit is eigenlijk voor het eerst dat wij met beide partijen stonden. Ik zou Geer willen voorstellen om het toch rustig te houden, want je komt natuurlijk toch op televisie. Ik denk dat het verstandig is of meester Visser direct ja, te kiek. Dat ik heb net aan gereden met de auto. Goedemiddag. Goedemiddag.
Hallo. Beste Visser. Ties. Ik wist Sandra. Nou, die gaan de pursuende als uitspraak doen over deze zaak. Ik stel voor dat we naar binnen gaan. Ja. Ja. Welkom. Nou, welkom meester Visser in het toch wel vermeende slagveld. Wat is ook plan om dit conflict ja, toch zo goed mogelijk op te lossen? Ik stel voor dat Sandra hier gaat zitten, op de bank. We sturen Tieske, dat is die naam hebben gehuurd, zijn kamer op. En we hebben een expert ingehuurd, de heer Ros, het geluid geeft. Ik doe dat niet voor mezelf. Oh, die doet dat niet voor zichzelf. Die doet dat niet voor zichzelf. Snap je? Ik denk dat het wel ganz anders is. Oh, is die party? Hier is die party. Oh, is die party? Hallo. Goedemiddag. Dick, bezeden expert. Ik wil een opnames maken. Ja, ja. Dan stel ik voor dat mevrouw Schrievers hier gaat zitten, op de bank. Meneer Meeuwis, ik stel voor dat ik het kamertje ga bezoeken. Ja, meester Visser. Ja. Ja, ik zal het doorgeven. Ties, dan moet ik beginnen. Ik heb al veel feestjes meegemaakt met dit feestje. Oh, oh, oh. Dat is ja een richtige party. Oh. Kom maar naar beneden. Kom maar naar beneden. Achter zullen we. Dan zullen we naar de viezerik. Hé? Viezerik? Je kunt hier ook niks. Ik doe dat even niet voor mezelf. Ik doe het niet voor mezelf. Voor mij nou? Alleen nou omdat de kamer er weer is. Mevrouw Schrievers. Meneer Meeuwis. Het is niet normaal. Het is niet. Mevrouw Schrievers. Meneer Meeuwis. Ik weet genoeg. We gaan naar de horse. Eerst voor meester Visser, grote storm alsjeblieft. Vandaag speelt de zaak Schrievers tegen Meeuwis. Ik heb gehoord dat het gaat over strippen. En we zijn vandaag op locatie geweest. We hebben door een expert laten komen. Die expert had ik hier even... Ja? Ja. Ik heb al heel veel feestjes meegemaakt, maar dit was mijn feestje. Mevrouw Schrievers, wie is het met die gevul? Weet je wat het is, meneer de rechter? Ik zie ook wel eens scheer op dat kamertje en mijn Tieske en zijn Tieske willen zitten. Nee, maar je kunt daar niet Tieske. Dat is toch allemaal contactloos? Bij u valt niks te strippen. Meneer Meeuwis. Alsof ik alles ben, zie. Ik weet het niet zeker, maar ik heb Schrievers. gewoon het gevoel dat het... Orde! Dat ben ik maar dat ben ik meteen. Dan weet ik je nog. Ik zie nog bij de hoedspraak. Hier is die party. Rechtvaardigheid zal zegevieren. En daarom ben ik. Gaat goed komen. In een Ties. Na een meer dan emotionele dag is het dan nou eindelijk tijd voor de uitspraak. Dames en heren, grote storm voor meester Visser. In de zaak Schrievers tegen Meeuwis. We zijn vanmiddag op locatie geweest en daarbij hebben we vastgesteld dat er geen geluidsschade is voor mevrouw Schrievers. Echter betekent dat niet dat het geen mentale schade heeft voor mevrouw Schrievers. Ik stel daarom voor dat mevrouw Schrievers eenmalig gaat kijken in het kamertje van meneer Meeuwis. En daarom is de uitspraak dat bij een volle strippenkaart, en het zien 5 strippen,
door een straf gaat volgen. En deze sanctie is als volgt. Wanneer de maand en de strippenkaart vol is, moet je een week lang met Toller Theo op paard. En dat is mijn uitspraak. En daar moet je het mee doen. Nou, dan stonden we nou met beide partijen. De uitspraak is gedaan. Kunt je elkaar een hand geven, of is dat nog iets te vroeg? Nou, kijk aan. We hebben in ieder geval iets om bij mij aan te sluiten. Ties, wat vond je van de uitspraak van meester Visser? Fantastisch. Geweldig. Al moet ik wel zeggen, ik vond het wel heftig die strippenkaart. Ik bedoel, een week lang met Toller Theo mij, dat gunt ze natuurlijk niet eens. Ja. Maar ja, er moet natuurlijk wel wat tegenover stond Ties om dit probleem op te lossen. Sandra, wat is die mening? Ik ga wel een keer kijken op het kamertje. Ik wil ook weer mee met Toller Theo. Nou, meester Visser. Dat was het zijn dagje wel weer. Ik kan het wel zeggen, joh. Zou jij eigenlijk willen, meester Visser? Een week lang op paard met Toller Theo? Ik zeg, je zit er los, hè? Oh, lekker strippen. Tieske toch. Oh, man, jongske. Dat ik dich toch nooit gegluifd heb. Oh. Maar ik zei Sorry, het toch. schat. Ik ben... Oh, ja. Oh, menke toch. Oh, menke.